Ok, laat ons bidde. Onze Vader, wij danken u voor uw wonderbare tegenwoordigheid. U bent hier, o Heer. U bent hier tegenwoordig. En u bent hier, Heer, om uw doel te bereiken in onze levens. Om ons als uw kinderen vandaag te leren, te bemoedigen, te zegenen, ons op te heffen, ons te corrigeren, ons op de juiste weg te brengen. Ik dank u daarvoor in Jezus' naam. Dank u, Heer, dat uw zegen ook rust op uw woord. Uw woord die ook vandaag levend is, die krachtig is. Uw woord die goede vruchten zal voortbrengen. Vruchten die vooraf bereid heeft voor ons Vader. In Jezus' naam. Amen. Oké. Onze thema van vandaag is gebed. Gebed maakt het verschil. Gebed maakt het verschil. God heeft aan die mens ambassadeurskap gegeven hier op aarde. Wij vertegenwoordigen hem. Alles wat God hier op aarde doet, doet hij door zijn kerk. Zijn geest is in zijn kerk aan het werken. Zijn geest werkt Gods vruchten in ons, werkt Gods gaven in ons, werkt Gods bedieningen in en door ons heen, zodat hij zijn wil kan bereiken hier op aarde. Alles wat God doet hier op aarde, doet hij door zijn geest, zijn kerk. Nou, waarom moeten wij dan bidden? Omdat wij Gods vertegenwoordigers zijn hier op aarde, werkt hij door ons hier. En dat wat hij hier wil doen, wil hij dat wij dat eerst zullen vragen. Als zijn vertegenwoordigers. Zodat hij hier rechtmatig kan optreden. Want God heeft heerschappij over die aarde aan die mens gegeven. Aan Adam gegeven. En toen Jezus gekomen is, heeft hij dit hersteld. God heeft zijn geest gegeven en zijn geest werkt in ons, maar ook door ons heen, om Gods wil te brengen hier op aarde. En Jacobus 5 vers 12, dat is niet op die slide, dat is maar Marcella, dat is cadeautje, dat is extra. Daar zegt hij, Elia was een mens, zoals wij. En de Heer had tegen Elia gezegd, Elia, ik wil dat je tegen Ahab gaat zeggen dat het gaat stoppen met regenen voor 3,5 jaar. Vanwege jullie zonde. En in Jacobus 5 vers 17 zegt hij, Elia bad dat het zou stoppen met regenen. Nou, waarom was het nodig geweest voor Elia om te bidden? God heeft het toch gezegd dat hij dat ging doen. Geen antwoord. Nee. Omdat die mens Gods vertegenwoordiger is hier op aarde. Hij werkt door die mensen en Elia moest het vragen. Daarna, na 3,5 jaar, riep God Elia bij zich. En hij zei, Elia, ik wil terug regen sturen. En hij gaf hem een opdracht. Wat deed Elia? Hij ging bidden. In Jacobus 5 vers 17 zegt hij, Elia ging terug bidden. Dat het terug zou regenen. God werkt door de mens heen. Een gebed maakt het verschil. Sommigen denken, God gaat in elk geval doen wat hij wil. We lezen in het woord dat God maakt het vooraf bekend. Aan zijn volk, aan zijn profeten,
aan sy kindere wat hy wil doen, en dan moet sy kindere dit gaan bidden, sodat God regmatig hier op aarde kan optreden en kan werken. In Lukas 11 vers 1, op een keer was Jezus ergens aan het bidden, en toen hy daarmee ophield, kwam een van sy leerlinge by hem en vroeg, Here, wilt u ons leren bidden? Johannes de Doper heeft het sy leerlinge ook geleerd. Nou dit is een heel treffende vraag, want die discipelen waren voortdurend by Jezus, sy zag aan alles wat hy deed, de wonderen, de tekenen, de genezingen, doden die opgewekt werden, demonen uitgedreven. En deze discipel kwam en hy vroeg Jezus niet om die salwing. Hy vroeg Jezus niet voor die kracht om diezelfde dingen te kon doen. Nee, hy vroeg Jezus om hem te leren om te bidden. Want gebed was het geheim van Jezus zijn salwing geweest. Soms willen mensen kat bij zijn staart pakken, bij die hoofd beginnen. Mensen zoeken die salwing, maar ze willen niet naar de bron gaan. Wij lezen in het woord hoe dat Jezus telkens ging bidden en daarna gebeurde van alles. Wonderen en tekenen vonden plaats, vermeerdering van broden, storm werd stilgemaakt. En achteraf, dan lezen wij weer, ging Jezus terug bidden. Dit was voor hem enorm belangrijk geweest om te bidden. En dit was het geheim van zijn salwing geweest. Kan ik een amen krijgen? Oké, ik voel me zo alleen. Er was één dag geweest waar ik tegen mijzelf sprak. In een kerk. Jaren geleden. Ik was nog niet een fulltime bediener. En ik werd gevraagd door die voorganger. Hij was een beetje met vakantie geweest. Was zo'n plattelands dorpje en hij vroeg mij om die bidstonden te leiden. En dan werd het van jou verwacht om een kort stukje die woord te delen met die mensen. En gebedsverzoek en zo door te gaan, dan gingen wij bidden. En die avond moest ik het doen. Niemand dacht op. Ik was alleen. Dat is goed voor je zelfbeeld. Maar ik had ergens gehoord van iemand die zei, ja, ik moest spreken en niemand was komen daar, dus sprak. Ik deed, prachtig van mijn preek. Wel, die avond heb ik het ook gedaan. Ik stond maar daar van voor en ik preek tegen een legerste plaatsen. Ik weet tot vandaag niet wat nut het had, maar dat was het enige wat ik kon doen om mezelf ook een beetje op te peppen. En te denken ook, ja, ik heb mij voorbereid. Ik ga mijn tijd niet verkosten, dus ik ga maar doen. En de Heer zal wel daarmee werken. Gebed was het geheim van Jezus zijn salving. Wat is salving? Mensen spreken dat pas van salving. Salving is gewoon Gods kracht. Gods in staat stellende kracht. Wanneer Gods salving of zijn kracht op mensen komen, dan gebeuren er van alles. Genezingen vinden plaats, bekeringen vinden plaats, doorbraken vinden plaats. Mensen begeren vandaag de salving van predikers. Wij zien wanneer een bekende prediker, die krachtig man of vrouw van God is, ergens optreedt en die geeft een uitnodiging, zijn wie wil vandaag door God aangeraakt worden. Stromen die mensen naar voren. Want ze begeren een aanraking van God. Ze begeren dat salving die op die prediker rust. Gods kracht die op die prediker rust. Maar
Die predikers werden tydens gebed deur God aangeraak en sy word dan kwetsbaar wanneer 'n gebedslewe agteruit gaan. En salwing kom ergens vandaan. Was 'n moment tydens afsondering waar sy deur God aangeraak werd, sodat sy ook weer mense kan aanraak. Dit heeft 'n bron, en die bron is gebed. Daar antwoord God, daar is God tegenwoordig, daar raak hy mense aan, daar maak hy 'n verskil. En we hebben al soveel keer gesien dat mense bedienen vanuit Gods kracht. En sy krijg aan soveel uitnodigings, sy soveel so druk bezig in de bediening, dat sy een persoonlijk gebedslewe verwaarloos. Weet, gebed spreek van intimiteit met God. En op 'n bepaald moment dan lezen wij, horen wij ook dat hier tot een val gekomen. Of je het grote foute begaan, of wat ook al. Waar is het gestart? In gebed. Dat persoonlijke tijd met God. Nou kom we gaan kijken naar enkele voorbeelden van de uitwerking van gebed. Wij lezen in Handelingen over Petrus en Cornelius. Cornelius was een Romeins officier geweest. Op een bepaald moment was hij aan het bidden. Nou, hij was kenbaar een heel goede man geweest. Hij gaf geld aan die armen. Hij was iemand die God vreesde. Hij bad tot God. En eendag terwijl hij zo aan het bidden was, stuurde God een engel naar hem. Een onbekeerde man, hè? En die engel zei tegen Cornelius, ik wil dat je iemand stuurt naar die adres, die dorp. En op die adres is er iemand met die naam van Petrus. En jullie moeten hem laten halen. Hij gaat jullie vertellen hoe jullie gered kunnen worden. Ze deden dat. Maar ze waren heidenen. Het was verboden voor een Jood om in het huis van een onbekeerde te komen. Van een niet-Jood. Pardon. Terzelfde tijd was Petrus aan het bidden. En hij zag een visioen. Het God toonde hem dat het een grote laken uit de hemel kwam, gevuld met allerlei dieren, onreine dieren, zoals de Joden zeggen, nee, varkens en van alles. En die stem zei tegen hem, slag en eet. Hij zei, Heer, dat ga ik nooit doen. En ik ben een goede Jood. Ik zal het nooit doen. En diezelfde stem zei tegen hem, wat ik rein verklaard heb, kan jij niet onrein verklaren. Het gebeurde 3 keer. En toen was er een klop aan de deur. Ze deden open en hier waren die mannen gestuurd door Cornelius. Om Petrus te laten halen. En Petrus wist onmiddellijk, ik moet met ze meegaan. God heeft tegen mij gezegd, het is oké om in die huis te gaan. En dat was het eerste geval waar wij lezen waar het evangelie werd ook aan die heidenen verkondigd. Dus aan niet-Joden. Het was een groot doorbraak. Waar is het gebeurd? Waar is het begonnen? Tijdens gebed. Wij lezen ook over Paulus en Barnabas. Op een bepaald moment waren zij in de gemeente van Antiochië geweest. Zij dienden daar. Pardon. En op een dag waren ze aan het bidden. Die leiders van die gemeente. En toen zei de Heilige Geest, stuur nu Barnabas en Paulus eruit voor de werk waarvoor hij zich geroepen heeft. Ze gingen uit, verkondigden de evangelie. En heel die toenmalige, bekende, beschaafde wereld werd voor God gewonnen. Waar is het begonnen? Tijdens gebed. Daar kon God spreken. Daar kon die vrijlating ook plaatsvinden, die uitzending plaatsvinden. We lezen ook van Petrus in de gevangenis. Werd door Herodes gevangen gezet.
toon jy alleen hoe, hoe sieklik eer kan zijn, hè. Herodes liet Johannes die doper onthoofden, omdat hy sy stiefdochter plesier wil doen. En dit word soveel byval by die orthodoxe Joden, dat hy dacht wel, dit klink goed, dit is applaus, goed voor die volgende verkiezing, hè. Ek gaan Petrus ook sommer laat in gevangen zetten. En hy deed dat, en Petrus was daar in die gevangenis, en hy was aan slapen. Want Jezus het wat tegen Petrus sê, Petrus, eendag as jy oud bent, wat sou gebeur? Julle ken toch jullie Bijbel? Wat kan gebeuren? Ik hoor niet. Dan zullen ze u brengen waar je niet graag moet. Voilà. Als op het eind van zijn leven, wanneer hij oud was, dan ging hij gevangen gezet worden en gedood worden. Petrus was toen nog jong. Niet zijn gevangenis, hij wist. God gaat mij hier uithalen. Hij was rustig, hij lag te slapen en de gemeente was aan bidden voor hem. En tijdens een doornacht biddienst, zij waren aan het bidden en een engel kwam bij Petrus en Petrus was zo aan het slapen, die engel moest hem zo met zijn voet aantikken, hè. Petrus, sta op. En alle deuren van die gevangenis gingen open en Petrus wandelde naar buiten. De deuren gingen vanzelf open. Daar is die oplossing gekomen tijdens gebed. Die gemeente was aan het bidden. En toen Petrus bij die ene huis waar ze aan het bidden waren, kwam hij daaraan en hij klopte aan en de dienstmeisje die de deur opende viel bijna flauw. Zij dacht, ze zag een spook. Zoveel geloof hadden zij ook niet in hun gebeden, hè. En zij keer die deur terugdacht en ze ging die ander roepen en zei, ik heb een spook gezien. Ik denk, ik zie Petrus hier staan. Maar goed. In Handelingen 1 vers 14 lezen we, dus juist voor die uitstorting van de Heilige Geest, zeg voortdurend baden zij. Wie is die zij? Die zegt daar, vrouwen die met Jezus waren meegekomen en zijn moeder Maria en zijn broers en zijn discipelen. Waren ongeveer 120 mensen samen. Zij baden eensgezind samen. Gemeente bad samen. Er is een moment om alleen te bidden, als ook een moment om als gemeente samen te bidden. Samen met andere gelovigen. Maar er is ook een belofte daaraan verbonden, wanneer er overeenstemming is tussen ons. Wordt daar een bijzondere autoriteit aan zo'n gebed verleend en dan antwoordt God ook. Hij kan individuele gebeden beantwoorden, maar soms wil hij dat wij ook samen zullen bidden. En ik heb het zelf van mijn bediening zoveel keer ervaren dat iemand op gesprek komt bij mij en zegt, ik bid voor dit en ik bid voor dat. En precies als we niet een doorbraak gebeurt, en zeg oké, kom wij gaan nu samen bidden en overeenstemmen. Zijn wij eens over die zaak? Is dit ons begeerte? Ja. Is dit volgens Gods wil? Ja. Oké, nu gaan wij samen bidden en doorbraak. Want dit is Gods belofte. Hij brengt mensen samen om hem samen te dienen, maar ook samen te bidden. En Handelingen 2 vers 42, dus na Pinksterdag, zelfde dag, opwekken, hè? 3000 die tot bekering kwamen. En dan zeg je wat er verder gebeurde. Met die mensen die tot bekering kwamen, zij bleven trouw aan wat de apostelen leerden en gingen als een grote familie met elkaar om. Zij kwamen vaak samen voor de maaltijd
van die Here en voor gebed. Sy baden samen. Zijn soveel andere voorbeelde. Ek wil net so 'n bietjie deel over Pakistan. En Esther is my getuige. Dan hebben sy daar fondse nodig vir iets. En sy bellen my op en dan zeg ek, wij hebben dit niet. En Esther kan getuigen, sy sit erbij. En dan zeg die persoon tegen mij, die biskop daar, zeg, er is geen enkel probleem, wij gaan vasten en bidden en God zal voor jullie voorzien. Is het waar? Dag of 2, 3 later komt iemand naar mij die niets weet van die dingen. Ik heb het niet op je groep gedeeld. En dan komt iemand en die zegt, hier is een bedrag geld. God heeft het aan mij hard gewerkt om dit voor de werk in Pakistan te geven. En dat is het wat wij nodig hebben. En dan zeg ze maar weten, oké. God heeft geantwoord. Ik weet niet eens meer hoeveel keer dit gebeurd is. Herhaaldelijk. Dit is alsof sy bid gewoon geloof. Dat wanneer sy bid, God voor ons zal voorzien. En misschien moet ik ze een tip geven. Sy bid ook voor ons, voor geld die niet voor Pakistan besteed. Esther is bezig om een boek te schrijven over ons, over haar leven, mijn leven en ons leven samen en in bediening. En zij vroeg mij, wanneer was het? Vrijdagavond, kan ik het doorlezen en zien of dat oké is. En tijdens het lezen, toen kwam ik terug bij een getuigenis, iets wat gebeurd is, ik was het al vergeten. Toen we gereed maakten, in die tijd om naar België te komen om een fulltime bediening te gaan. En er was als ik me goed herinner, een woensdagavond. De zondag zouden wij vliegen naar België. En we hadden het geld niet. En zoals een goede man met verantwoordelijkheid droeg ik die last, de zorgtijd. En ik denk was tegen 2:30 's morgens, kon ik nog altijd niet slapen. Mijn buik was zo aan het draaien van die zenuwen. En ik dacht, ja, dat heeft geen zin om hier in bed te blijven liggen. Ik stond maar recht, ik ging naar die badkamer. En ik ging daar op mijn aangezicht leggen voor God. En bidden. En daar stort ik mijn hart uit voor God. Maar ik zei, Heer, als ik fout gehoord heb, ik heb nog tijd om die zaak te stoppen. En ik was aan het luisteren en nadenken, heb ik ergens een fout begaan? Heb ik verkeerd gehoord? Is die tijd verkeerd? En er volgde geen antwoord van u. Maar toen begon die Heer mij te herinneren aan zijn beloften aan ons. En ik werd stil voor God en ik liet God toe met mij te praten. En toen begon die Heer hier in mijn geest te werken. En ik ontving een zekerheid. Het is oké. Alsof die Heer tegen mij zei, ik heb het in mijn hand. En rust en vrede kwamen voor mij. Ik ging terug naar bed, lekker aan het slapen. En die volgende morgen kregen we een telefoontje, geld is er. God heeft geantwoord. Tijdens mijn bezoek enkele jaren geleden ook aan Pakistan. Dit is een gevaarlijk land om te bedienen en voor God te werken. Dat was voor mijzelf ook een cultuurshock. In een gemeente moest ik spreken en wij kwamen aangereden daar en er stond een agent met een machinegeweer buiten. En ik wist niet of dat voor mij was of
of wat ook, maar iedereen was rustig, oké, dan bleef ek ook maar rustig, en we gingen binnen. Een ander gemeente was die laatste avond wat ek sprak, een maandagavond, en terwyl ek aan spreke was, stonden er 2 agenten met seker 5 meter van my met AK-47 masjiengeweer. En dit moes alles vooraf geregeld worden door de kerk daar, die sekuriteit. Om seker te maken dat ek veilig was. Je voel je helemaal niet belangrijk daardoor, je voel je een beetje ongemakkelijk. Want dat is een reden waarom zij dit doen. En die laatste avond, na die dienst, was er iemand die met mij graag een gesprek wou. En die persoon had zo'n lange kleed aan. En zijn handen waren zo verborgen onder die kleed. Ja, en ik ben maar een goed gelovig mens. Ik dacht ook, ja, die het zeker nooit, die wil gebed. En die een voorganger was met mij mee en onmiddellijk kwam er een drang uit, maar zei stop, nee, hier weg, jy het hier niets te zeggen en hij nam mij ja, bijna agressief in die arm weet en ik moest daar weg, in die auto en ik moest daar weg. En hij zag iets wat ik niet zag. Maar tijdens mijn tijd daar stuurde ek een paar moment een bericht naar Esther en ek zei tegen haar, ek heb zo'n gevoel dat ek in een bubbel ben. Alsof Gods bescherming gewoon over mij is. En zij kreeg een bericht vanuit van een gebedsgroep in Zuid-Afrika die ook voor mij aan het bidden was. En ze stuurde een boodschap door. Ze zegt, terwijl we aan het bidden waren, had een van ons leden een visioen en die zag hoe dat wel eens zo in een bubbel is. Hoe dat God hem beschermt. Tijdens gebed. Gebed maakt een verschil. Iets over Rodney Howard-Browne. Dat is een enorme salving op zijn bediening. Maar weet je waar is het begonnen? Er was een moment. Was jong man, ik denk hij was 18 jaar oud. Heeft hij zich afgezonderd. En hij had zo'n honger naar God. Voor uren was hij aan het bidden, aan het uitroepen naar God. En God antwoordde met kracht. Salving op zijn leven. Die tot vandaag toe voortduurt. En is voor veel mensen zegen geweest. Ook voor mij persoonlijk. Ik heb ook gekeken naar, op een keer naar getuigenis van John Kilpatrick. Hij was die voorganger in die gemeente van Pensacola in die tijd toen die opwekking daar plaatsvond. En hij vertelde hoe dat hij zo'n honger had naar God. En avond naar avond, dan ging hij op zijn eentje naar de kerk en hij ging bidden en uitroepen naar God voor die redding van die mensen. God antwoordde met een opwekking. En dat is iets wat herhaaldelijk in de geschiedenis gebeurde, hoe dat mensen gingen bidden en God antwoordde. Ik moest meer denken aan een opwekking die plaatsvonden 1949 tot 1953 in de Schotse Hebride eilanden. Vooral op het eiland genaamd Lewis. En weet je wat gebeurde daar? 2 oude zusters, ik denk ze waren in die 80 jaren. Peggy en Christine Smith. Geen familie van mij. Geestelijk wel, natuurlijk. Maar ze waren dan 85 jaar oud. En ze kregen een begeerte om te bidden voor de redding van hun dorp. Er was zoveel goddeloosheid. En zij begonnen te bidden.
Bijna dagelijks kwamen zij samen voor enkele uren en dan badden zij. En op een dag gebeurde er iets. Dit was alsof heel die geestelijke atmosfeer veranderde. En er kwam een honger onder die mensen. En een heel omwenteling vond plaats in die gemeenskap. Pardon. Cafés moesten sluiten. Dansings moesten sluiten. Er was geen klanten meer. S'avonds wandelde, kon je straat af wandelen, zag je overal lichtjes en hoorde die mensen aan het bidden waren. Iemand had maar nodig om één keer het evangelie te horen en dan nam die Jezus aan. Er was zo een honger. Waarom was het niet vroeger gebeurd? Want er was niemand die bad. Weet je, in die week was één dag so. Uit die niets. Niet uit die niets, van God, maar sprak God mij aan. Om voor hem te bidden. En weet je, er ging eigenlijk een shock door mij en ik dacht, Heer, hoe lang geleden is dat ik nog voor hem bad? Ik weet het zelfs niet meer. En ik woon hier. Geloven wij dat God hem wil redden? Houdt hij minder van hem? Als van andere plaatsen? Nee. Hij wil ook deze plaats redden. Ook waar hij woont. God wil redden. Maar gebed zal het verschil maken. Gebed zal het bewerken. Gebed zal God die gelegenheid geven. Die recht geven om daaraan te grijpen. In Filippenzen 4, vers 6 en 7. Nou, dat is een gebed van Paulus. Dus is het belangrijk wat Paulus zei? Ja, ik denk het. En hij zegt daar tegen de Filippenzen, was een gemeente die hij stichtte ook. Maak u nergens zorgen over, maar bid voor alles en vraag God wat hij nodig heeft. Dankbaar voor alles wat hij doet. Bid voor alles. Stort gewoon je hart uit voor God. Vers 7. Dan zult u de vrede van God ervaren. Een vrede die ons menselijk besef te boven gaat en die de wacht houdt over uw hart en gedachten, omdat u in Christus Jezus bent. Mensen willen vrede zonder om te bidden. Christenen willen vrede zonder om te bidden. Zij vragen voor gebed, bid voor mij, want ik voel mij niet goed. Dat is armoede, mijn gedachten, of wat ook al. Het woord zegt, gaan bid daarover. Vertel God gewoon alles. Bid ook specifiek. In Efesiërs 1 vers 15 tot 20 zeg je daarom, ook weer Paulus hier aan het woord, daarom houd ik ook niet op God voor u te danken, want ik heb gehoord hoe groot uw geloof in de Heer Jezus en uw liefde voor alle christenen is. Ik dank God zonder ophouden voor u en in mijn gebed. Je zou zeggen, dit gaat goed in dat gemeente, hè? Dat een man zoals Paulus God moet danken. Want ze hebben geloof en ze hebben liefde onder elkaar, dat is veel om voor dankbaar te zijn. Maar in zijn gebed zeg hij, vraag ik de God van onze Heer Jezus Christus, de Vader, die alle eer verdient, u wijsheid te geven. En kort nog iets, hè. Ze hebben geloof, ze hebben liefde, maar er kort nog iets. Ze hebben een specifiek soort van wijsheid nodig. Onze gebeden moeten specifiek zijn. Die wijsheid te geven, opdat u helder en duidelijk zult zien wie Christus is en hem door en door zult
kennen. Waren sy Christene? Ja. Waren sy God toegewyd? Ja. Sy geloofde. Sy hadden selfs liefde onder elkaar. Wat 'n wonder, hè? Maar sy kende Christus nog nie deur en deur. Sy wist nog nie wie dat hy echt is. En weet jy, ek ben al so lang aan die bediening en ek kom soveel Christene tegen die nie weet en wie Christus echt is. Hy is 'n vreemdeling vir mense. Vir Christene. Vers 18, ek bid dat u innerlik vol lig sal zijn, sodat u sal sien tot welke heerlijke toekoms u geroepen bent. Er moet 'n openbaring plaatsvinden in 'n lewens, en Paulus sê ek bid daarvoor. Weet jy, in plaats van om vinger te wys na Christene, van ja, jy bent dit en jy bent dit en jy bent nog niet so ver en dan moet jy nog leren, gaan jy veel beter doen door te bidden. En jy gaan goed doen door eers te vraag aan Heer, waarvoor moet ek bidden? En dan gee God wysheid, want daar was 'n probleem. Sy kende Jezus nie soos sy hom moes ken, en was die oplossing, God moes in 'n sekere type van wysheid gee, sodat sy Jezus kon leren kennen, vir wie dat hy echt is. Sy moes 'n openbaring ontvangen om te weten waarvoor heeft God hen geroepen. Dan zult u weten wat een geweldige rijkdom God voor al zijn kinderen heeft klaargelegd. Dan zult u weten. Een openbaring van God is nodig. Wij kunnen het woord brengen, maar ik kan aan niemand een openbaring geven. God geeft het. Hij opent die geest van iemand, zodat hij kan zien, zodat hij kan ontvangen. Vers 19, ik bid. Schijnbaar was Paulus toch een tijd bezig met die gemeente. Met bidden, hè? Ik bid dat u zult beseffen hoe ontzaglijk groot die kracht is die werkzaam is in ons, die in hem geloven. Nou, waarom moest dat gebeuren? Wanneer wij beseffen hoe groot Gods kracht is die werkzaam is in ons. Mijn broer en mijn zus, gaan wij anders geloven. En we gaan anders bidden. En we gaan anders optreden. Petrus en Johannes waren op weg naar de tempel en ze kwamen een gehandicapte man tegen die van hem geld vroeg. En Petrus zei tegen die man, zilver en goud heb ik niet, maar wat ik heb, geef ik aan jou die naam van Jezus. Staat op een wand. Wat gebeurde daar? Petrus wist hoe groot die kracht was, die in hem werkzaam was. Kracht van Jezus. Op een andere plaats lezen we hoe dat Petrus wandelde die straat af, ze skadu viel op mensen, zieken, en dan werden ze genezen. Sowieso ging het zo ver dat als ze hoorden, ja, Petrus gaan op die dag gaan die naar die tempel, en droegen zij die zieken uit om naast die weg te gaan zitten en leggen daar, zodat als Petrus voorbij wandelde, ze skadu op en zo te vallen. En dan werden ze genezen. Was het Petrus zijn kracht? Nee, dat is God zijn kracht. En Paulus bid daarvoor. Hij zegt, ik wil dat Jezus beseffen hoe groot die kracht is die werkzaam is in ons. En weet al deze verschillende gebeden van Paulus was voor de Efesiërs, hè? Behalve deze een. Heb je het opgemerkt? Hoe ontzaglijk groot de kracht is die werkzaam is in ons. Paulus zei ook in mij. Ik heb daar ook deel aan. Door diezelfde kracht is Christus uit die dood teruggekomen om de belangrijkste plaats naast God in te nemen.
Ek moet stoppen, hè. Maar ek het nog soveel te sê. Het sal vir 'n ander dag zijn. Maar kom, we gaan snel kijken naar Efesiërs 3 vers 14 tot 19. 2 hoofdstukken verder. Wanneer ek eraan denk hoe wys en groot Gods plan is, val ek op my knieën voor hem neer. Hy is de Vader van al zijn kinderen, sowel in die hemel as op aarde. Ek vraag hem u vanuit zijn heerlijke rijkdom de innerlijke kracht van de Heilige Geest te gee. Wat zegt Paulus? Ek vraag God om aan jullie innerlijk Gods kracht te geven. Die innerlijke kracht van de Heilige Geest. Zodat Gods kracht in ons zal werken. Hè? Ik bid dat Christus meer en meer in u mag wonen, naarmate u hem meer gaat vertrouwen. Stel uw leven voor als een huis. Soms komt God niet verder dan de stoep. Hè? Soms niet verder dan die portaal. Soms niet verder dan die kapstok. En hij zegt daar, Christus zal meer en meer in ons wonen, naarmate wij hem meer gaan vertrouwen. Naarmate wij meer gaan vertrouwen, gaan wij meer van zijn inwonende tegenwoordigheid opmerken. Wij gaan merken, weet je wat, God is gebeurt dingen, hè? Wij gaan merken hoe dingen met ons gebeuren. Hoe God met ons spreekt, hoe dat hij openbaringen geeft, hoe dat hij opdrachten geeft, hoe dat hij doorbraken geeft. Hoe dingen gebeuren. Op een andere plaats, in Hebreeën 12 zegt hij, wij kunnen God niet behagen zonder geloof. Als geloof, als vertrouwen, vaste vertrouwen in God. Wanneer wij durven hem te gaan vertrouwen, gaan we stap voor stap een groter en groter plaats innemen in ons huis. In mijn leven. Dat u geworteld zult zijn in Gods liefde en daarop uw leven zult bouwen. Paulus een gebed. Dus als je dat zou doen, geworteld zult zijn in Gods liefde. Dus spreek van onttrekken vanuit zijn liefde. Daarop uw leven zal bouwen. Ik ben, dat is voor mijn prioriteit, het liefde wandelen. Als je dat zou doen, dan zult u samen met alle gelovigen zien hoe breed, lang, hoog en diep de liefde van Christus is. Mensen willen zo graag Gods liefde ervaren. En ik heb die ervaring al gehad, dat is, dat is wonderlijk, dat is prachtig. Mijn broer, mijn zus, als wij zelf dat een prioriteit zouden maken om geworteld te zijn in de liefde van Christus, gaan we groter en groter en groter besef krijgen van hoe hoog en hoe diep en hoe breed Gods liefde voor ons is. U zult ervaren en begrijpen dat de liefde van Christus ons menselijk verstand te boven gaat. Uw hele wezen zal dan vol van God zijn. Amen. Ik las die woorden en ik moest bijna huilen. Dat raakte mij zo diep. Vanuit die liefde. Want God is liefde, hè? Als wij verbinding maken met Gods liefde, de prioriteit geven in onze levens, zeg hij, zal God zijn plaats meer en meer innemen in onze levens. Want God is liefde. Ons hele wezen zal vol van God zijn.
In Kolossense 1 vers 9 tot 12, gaan ek afsluiten. Daarom blijven wij vanaf de dag dat wij dat hebben gehoord steeds voor u bidden. Paulus bad voor de Filippenzen, Paulus bad voor de Efesiërs, hier lezen hoe dat hij bad voor de Kolossense. En het is opvallend, in die Bijbel lezen we hoeveel keer Paulus ook vroeg voor gebed. Schijnbaar vond hij het belangrijk dat de gemeenten ook voor hem zouden bidden. Hij bad voor hen, zij baden voor hem. Wij vragen God u te laten begrijpen wat hij wil dat u doen zult. Ik vind het zo belangrijk om dit toch met ons te delen vandaag. Mensen zijn precies niet open om te weten wat God wil. Zij weten wat zij wil, hè. Ze hebben een hele lijst. Maar wat God wil, interesseren niet. Het spreekt van christen. En Paulus zegt, ik bid daarvoor. Om jou te laten begrijpen wat hij wil dat jij zal doen. Schijnbaar is het een werk die God in ons doet. Om ons te tonen wat hij wil. Om ons dit ook te laten begrijpen. Weet u, dit is een gebed die wij voor elkaar kunnen bidden. Als wij zien iemand is nog niet goed bij. Het is alsof die groeit niet zo lekker, hè. Laat ons voor elkaar bidden. Zodat wij gaan begrijpen wat God wil. Wij vragen voor u om wijsheid en geestelijk inzicht. Wijsheid en geestelijk inzicht. Dan zult u tot eer van de Here leven en doen wat hij graag wil. Om tot eer van de Heer te leven en te doen wat hij graag wil is wijsheid en geestelijk inzicht nodig. Waar komt die vandaan? Paulus bad het voor die gemeente. Hoe beter je God leert kennen, hoe vruchtbaarder uw leven zal zijn. Ook vragen wij hem u te sterken met zijn geweldige hemelse kracht, opdat u alles blij en geduldig kunt verdragen. Schijnbaar hadden ze dit een moeilijke periode in die gemeente. En dan bidt Paulus dat God hen zal sterken met zijn kracht, zodat zij geduldig al die dingen kunnen verdragen. Daar is het gebed voor nodig. En wij danken hem dat hij in staat stelt om te delen in de heerlijke erfenis die toebehoort aan zijn volk dat in het licht ligt. Weet je, in onze Bijbelschool praten we op een bepaald moment over onze identiteit en over ons, dat wat wij van God ontvangen hebben. En dan krijgen wij zoveel positieve reacties. Veel van die materiaal komt ook vanuit die Rema Bijbelschool. Je weet, broeder Kenneth Hagin. God had hem echt openbaring gegeven over de integriteit van het woord. God bedoelt wat hij zegt in zijn woord. En hij ging het geloven, vond wonderen plaats. En als wij die Bijbel gaan lezen, wie God zegt dat wij zijn en wij gaan het geloven, dan heeft het effect in onze levens. Maar hij zegt daar, wij danken hem dat hij in staat stelt om te delen in de heerlijke erfenis die toebehoort aan zijn volk dat in het licht leeft. En ik besef, er is een tekort bij mij. Weet u, het is niet genoeg dat ik het woord deel met mensen, met studenten. Ik moet ook gaan bidden. Dat God in staat zal stellen om te delen aan die erfenis. Ik vind het zo interessant. Jezus heeft toch gezegd, het is volbracht, hè? We leven in die Nieuwe Testamentische periode, ja? Nieuwe verbond, Nieuwe Testament, die nieuwe nalatenschap. Amen. Dat is van ons.
Waar? Dit is van ons. En toch sê hy hier, dit kan van jullie zijn, en toch delen jullie niet daarin. Is dit niet waar wat hy sê? Maar God kan ons in staat stellen om die erfenis te delen. Hy kan het openbaar. Hy kan het geloof in ons werk. Dat durven om te ontvangen wat hy vir ons bestemd het. Die broer by sy sal my meer bidde. God heeft soveel meer wat hy wil doen. Niet alleen vir ons. Hy heeft genoeg vir ons. Maar hy is die God van overvloed, hy wil ook veel vir ander. Ook vir ons gemeen. En as wij in tekort merken by elkaar, in plaats daarvan om die vinger te wys, vraag God, Heer, waarvoor moet ek bidde? Moet ek bidde vir wysheid, geestelike insig, en openbaring, te weten wat u voorbereid het vir die persoon? Waarvoor moet ek bidde? Niet alles komt uit een microfoon. Er zijn ook momenten waar we moeten gaan stil worden en gaan bidden en van God ontvangen. Amen. Onze Vader, ik dank u wel dat u Heilige Geest in ons werkt. Die begeerte om tijd met u door te brengen. Om naar u te luisteren en van u te ontvangen. En dank u, Heer, dat u in bijzonder in ons gemeente zal werken. Die begeerte om te bidden. Begeerte om voor anderen ook te bidden, Heer. En dat u wijsheid en geestelijke inzicht in ons zal werken. Om dit te doen naar behoren zoals u wil dat we dat zullen doen. In Jesus' naam. Amen. Heer, zegent u. Gaan vrede.